Dat Nederland meer is dan Grachtengordel Amsterdam, dat weet ik als geen ander. Maar heb je ook hart voor de provincie? Word dan lid. Het kost je slechts eenmalig €5,72. Carnaval komt er weer aan en dat betekent natuurlijk ook dat het weer tijd is voor een grote carnavalshit. En ja, wie kan dat beter dan onze vriend van de show, André Pronk. We gaan eens even kijken bij hem. André Pronk! Hoi! Hey! Ik kom even bij je langs, want ik hoor dat jij weer een nieuwe hit hebt. Ja, dat klopt, ja. Ik had jullie niet verwacht. Hey. André, alles kunner Pronk, hè, moet ik tegenwoordig een beetje zeggen. Een beetje wel, want ja, Prins van het Zuipen, dat is mijn nieuwe hit. En ik vind het geweldig om dat liedje... En daarom loop ik zo rond, want ik hou wel van een biertje, toch? En waar staan we nu eigenlijk? We staan nu in een radiostudio. Dit is eigenlijk, ze noemen dat internetradio regelmatig. En dat is van mijn broer. En die mocht ik vandaag benuttigen om even mijn liedje te oefenen. Dus ik denk, gaan we hier dat even proberen. Waar gaat het nummer nou over? Het is eigenlijk een cover. Je kent vast nog wel het liedje van je broer, Kind van de Duivel. Ik denk, dit keer gewoon... Een eigen tekst. Ik vind gewoon, als ik ergens op een podium sta, dan moet iedereen gewoon dronken zijn, want dan heb je een feestje. En daarom zijn ze allemaal prins van het zuipen. Ik ben natuurlijk een feestbeest en carnaval staat voor de deur. Dus ik dacht van, als iedereen bijna zijn plaatje uit hebt, en dan gewoon een maand voor de carnaval, kom ik gewoon een plaatje. En dit keer is het gewoon eigenlijk een beetje carnaval, maar ook een beetje hardstyle. Ik ben de prins van het zuipen. Ga door tot ik naar huis moet kruipen. Mama, je hoeft me niet te bellen. Ik ga met mijn vrienden nog een biertje bestellen. Heel gezellig hier en we gaan nog lang. We blijven met z'n allen gewoon lekker hier! Lekker, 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 lekker! Oude snuifruiten! Wie de tekst kent, mag lezen! Het is André in de hardste huis! Ja, gaan we hakken! Ja? Zo. Wow, André. Wow. Wat een hit heb jij weer gemaakt. Ja, dankjewel. Ja, ik vind het zelf ook een superhit. En ik denk dat ik hier heel veel de jeugd mee bereikt. Omdat het lekker hakken is. En tegenwoordig in Nederland willen ze alleen maar hakken. En ik word er ook fan van, dus ik ga het lekker op deze tour door. Want zoals jullie misschien wel weten, heb ik heel veel platen gemaakt. Allemaal lekker de smartlap, de gezelligheid. Maar nu gewoon even op een andere tour met een mooie beat. En dat is de toekomst van Nederland, dus André die gaat op een andere tour.